Bij Feyenoord zit de stemming er absoluut goed in natuurlijk. 6 Feyenoorders aanwezig. En op een gegeven moment had je een linie met allemaal of oud-Feyenoorders of Feyenoorders gisteravond. Dus dat is helemaal om trots op te zijn. Of niet, Martijn Krabbedam? Daar zijn ze blij mee in Rotterdam. Ja. Ja, goedenavond. Ja, ja, zeker. Zijn ontzettend trots op het feit dat 6 spelers van Feyenoord bij het Nederlands elftal zaten. Het is lang geleden dat dat eerder zo was. En ja, de club vindt het wel goed voor de uitstraling. En het is ook een bevestiging dat ze op de goede weg zijn hier. Het is ook voor spelers zelf belangrijk. Ze hebben niet voor niks Jordi Klaas hier toch daar naartoe laten gaan. Die had wat last van zijn lies. Maar Koeman vond het voor die jongen zo belangrijk dat hij in ieder geval daar kon meetrainen. In ieder geval de sfeer kon proeven. Dat, ja, dat ze hem hebben laten gaan. Ja, en nogmaals, ze zijn erg tevreden. Alleen het is wel opvallend wat jij net zegt over die verdediging. Want er stond natuurlijk wel een Feyenoord-verdediging. Goed genoeg voor de bondscoach. Maar de trainer hier, Ronald Koeman, ja, die heeft wel af en toe zo zijn twijfels over zijn eigen verdediging. 18 doelpunten tegen. Waarvan 9 uit standaard situaties. Had 1 penalty bij. Blijven er 8 over. En dat betekent dat Feyenoord zowat in iedere wedstrijd, of uit de corner of uit de vrije trap, een goal tegen krijgt. Ja, en dat is absoluut onvoldoende. Ja, Joris Matthijssen kwam er niet in. Is dat dan ook weer een klein teken? Ook weer bij alles wat er gebeurt op dit moment daar in Rotterdam-Zuid? Ja, ik denk dat hij misschien zelf blij is dat hij niet hoefde te spelen met al die druk erop. Hij speelt onder een vergrootglas natuurlijk. Dus ja, zeker bij Feyenoord is het opvallend dat Martins Indy gewoon speelt. Dat de Vrij ook invalt en dat hij op de bank blijft zitten. Dus ja, dat is in ieder geval een teken aan de wand. Ja. Ik sprak Koeman afgelopen maandag nog eventjes over die verdediging. En hij wil dus absoluut dat het beter moet. En hij legt echt de nadruk op. Hij heeft ze apart genomen. Ze hebben videobeelden bekeken. Als Feyenoord nog wat wil dit seizoen, moet het verdedigend beter. Het is niet waterdicht, maar blijkbaar voor de bondscoach wel goed genoeg. Ja, dan nog die wedstrijd tegen Willem II. Pellen natuurlijk weer, hè? Doelpunten. Ja, dat is wel de verwachting als je Pelle ook ziet trainen. Hij wordt gewoon steeds beter per week, per wedstrijd, per training. Hij heeft er nou 6 gemaakt. Dat is geloof ik zijn record wat hij ooit op het hoogste niveau bij elkaar heeft gescoord. Dus een doelpuntje erbij tegen Willem II. En hij heeft dat ook al verbroken. En als Pelle zo doorgaat, ja, daar hebben jullie ook wel vaker over gehad. Is het gewoon voor Feyenoord een prima spits. Ja, hij gaat uit te komen op 22 doelpunten. Martijn, bedankt daarvoor als je dit gemiddelde vasthoudt, Johan. Dus in dat opzicht, we hebben ons zo verkeken, hè? Toch? Als hij dat inderdaad waar maakt, dan hebben we ons verkeken. Maar ik moet zeggen, het valt me meer dan 100% mee hoe hij zich gedraagt bij Feyenoord. Ja. Het is echt een waardevolle speler voor Feyenoord. Kun je nog iets tegen hem zeggen dat je je misschien een beetje vergist hebt? En nee zo, hoor, dat nee dingen, hoor dat want dat had gewoon met zijn cv te maken. En kijk, ze spelen, is toch helemaal niet erg om dat ze nu dan te doen? Nee, hoofd te buigen. Ze spelen tegen Willem II. Het zou ook een schande zijn als de spits van Feyenoord tegen Willem II niet zou scoren. Ja, maar dan vliegt meestal een stuk of 6 in, hè, tegen Willem II. Ja, maar toch, ik bedoel, dat maar heeft hij in de Italiaanse competitie de niet. Weken. Daar win je met 1-0 of het is 1-1 en daar scoor je dus veel. Ook in belangrijke wedstrijden heeft hij de laatste tijd ook gescoord. Hè? Dat moet hij doet het absoluut niet slecht. Ja,